Bij Theaterselskip Triater wordt het werken aan de productie van het openingsfeest. Jonken theater en muziek krijgen band een belangrijke rol in dat eerste weekend. Om 12 uur 's middags gaan kinderen door heel provincie op de scholen het lied zingen van Nienke Lauwerman. En samen met John, de festival in Friesland, roepen wij kinderen op om ook nog daarnaast Oldehovens te maken. Op een creatieve manier, zoals ze willen, van Lego, van stro, van papier-mâché. Want Oldehoven wordt een van de symbolen. Het gaat natuurlijk om Leeuwarden en om Friesland. En de toren van Oldehoven heeft hier een bijzondere betekenis. De komende tijd worden verhalenvertellers zocht. Mensen die het krek als Kobi de door iepen zetten willen. Hallo, ik ben Kobi Kruis en ik wil je heel graag meenemen in mijn verhaal. Kom er maar in. Nou, de gedachte komt vanuit wat is er nodig om met elkaar verder te gaan. Wij kunnen wel een soort nieuwe samenleving bouwen, maar je bouwt niet op een lege lucht. Je bouwt op dat wat er is, op dat wat ons bindt. En bij elkaar komen op vrijdagavond, was dat ook altijd, op de maan beschenen vrijdagavond, kwamen mensen bij elkaar in kroegen en deelden in het Fries verhalen. Dat was ooit bedacht om Fries in stand te houden, om niet te vergeten hoe een Fries verhalen te vertellen. En hier op deze vrijdagavond vragen we dat ieder in eigen taal het verhaal deelt.